Nou, goedemiddag aan alle dapperen die het tot nu toe hebben volgehouden. Applaus voor jezelf. Mijn eerste gedicht heeft een motto. En dat heb ik afgelopen donderdag op Hemelvaartsdag heb ik in Haarlem voorgedragen. En op een plek waar je misschien normaal gesproken niet komt, want dat is aan de andere kant van het station. Dus niet aan de kant van de binnenstad. Maar daar viel mij ineens een dichtregel mij in het oog. Die daar op het station staat. En die is van Godfried Bomans. En ik dacht, die kan ik als motto voor het volgende gedicht gebruiken. En die ging zo. Ook deze tijd zal eenmaal de goede oude tijd worden. Kleine tijdwijzer. Ik ben zo iemand die de tijd afdraagt tot er gaten invallen. Die de dagen slijt en niet wil toegeven dat er lappen opgenaaid moeten worden of vervangen door kekkere exemplaren. Wat vadertje Kronos doet, is het stapelen van data, jaartallen, kleinoden, mottenballen, dronkenloze woorden, het mos, de klimop rond door een roosje. In mij een zolder van teruglopende klokken en verlopen uren. Altijd ben ik op weg naar een afspraak die niet meer staat. Een belofte die is ingelost. Een feest dat is geweest. Terwijl ik me opmaakte voor het aperitief. Ik versta de kunst van het achterom kijken zonder tegen lantaarnpalen op te botsen en in verse sneeuw het spoor terug te vinden. Mijn lijf is een archeologische vindplaats van kinderziektes en grote mensenleed. Mijn hoofd een bewaarplek voor huiverige wensen en neerplensend verdriet waarvoor ik de luiken discreet heb neergelaten. Hartstocht is heimwee en liefde oud zeer tot op de draad versleten, maar dicht op de huid. Toekomende tijden doen je enkel bedelen om uitstel en leren je niets te verkwisten, omdat alles schaarser wordt als je eenmaal aan het verlies gewend bent geraakt. De horizon steeds dichterbij die geen valangst meer veroorzaakt. Tot tijd alles is wat je nog hebt. Je niet meer tegen de zandloper hoeft te vechten. En als toonbeeld van de steeds maar veranderende tijd die afgelopen jaren wel erg snel gaat. Veel te snel voor mijn gevoel. Maar ja, misschien is dat ook de leeftijd. De curryworst geschorst. Van Berlijn tot Roer tot Hamburg is het wat de potschaf naar zuiver reinheidsgebod vervaardigde worstje in hotspots badend in bloedrode saus, zo vloeibaar taai, week of heet, wat je maar wil. Het recept, ontfutseld van een Engelse soldaat, werd het symbool van de naoorlogse staat van welvaart, al naar gelang de geografische ligging met of zonder darm bereid. Het kanseliersmaal als krachtvoer voor machthebbers van echtgenotes met een vegetarische hobby. Troosteten voor menig treurige DDR-draaideurbediende, vergezeld van de onvermijdelijke roodkapjessect en metromannen in een postgender identiteitscrisis. Zo is de bierbuik rond en copuleus geworden, het land uit de modder der geschiedenis verrezen. Dit witte mannenprivilege is in gevaar. De kantine van Volkswagen heeft de lekkernij van de kaart geschrapt, wat past bij de opkomst van de E-wagen die geen milieuverpester wil zijn. Veganisten bestormen de keuken. Tradities vergaan, maar de worst blijft in het museum bestaan. Transformeert tot vleesloze vorm.
Ja, juist. En tenslotte iets over tijdverdrijf. Vaart. Je struikelt, strompelt, staat op en holt, rent, raast, vliegt naar het volgende spektakel. Ogen op steeltjes, het hoofd permanent aan let op red alert. Dat knipperlicht bij ieder bericht en die bliep bij iedere zwiep van de groevende wijsvinger. Die streelt en niet vermanend op pijnpunten drukt. Je legt marathons af zonder van je plaats te komen. Want weggaan is blijven en met vingervlugheid reis je mijlenver naar andere dimensies op beeldschermen. De film aan de achterkant van je hoofd. Alziende drones draaien alle kanten op en met de algoritmes mee. De muis heeft schotelogen en lange armen. Hij takelt zich naar alle hoeken en gaten van het konijnenhol. En nog ben je bang iets te missen. Buiten adem ben je alleen als je vergeet de laatste updates te downloaden. En dit is virtueel al append vegeteren. En eigenlijk gebeurt er sowieso niets. De koningin van het niets, Jolien Heij.